Zo, hallo. Even een kleine update. Wat eigenlijk een reisje naar Nederland zou worden voor de feestdagen om wat familie en vrienden te bezoeken. Wat dingen te regelen. Ze heeft behoorlijk uitgelopen op een nieuw avontuur. Kortom, ehm, raad maar eens waar ik nu zou kunnen zijn. Ik kan niet verder van Indonesië wezen als dat ik nu ben. Ik zit hier namelijk. Hallo, wij zijn Sanne, Marijn en Heros. Bijna 3 jaar geleden vertrokken we uit Nederland voor een zeilreis om de wereld. Maar nu hebben we jouw hulp nodig. Maak je geen zorgen, we willen je ideeën en niet je geld. Maar laten we eerst eens even kijken wat we al allemaal hebben beleefd. Vanaf Nederland voeren we via Frankrijk naar Spanje. We staken over naar de Canarische eilanden. Op de Canarische eilanden genoten we van de indrukwekkende landschappen, bezochten we heuse steden, bekeken de raarste bomen en dronken drankjes op het strand bij de ondergaande zon. In december 2021 begonnen we aan de Atlantische oversteek en na 3 weken slingeren kwamen we aan in de Cariben, waar we vrienden en familie op bezoek kregen. In de Caribe genoten we van het zeilen in de tradewinds en de mooie onderwaterwereld. Maar we voeren al snel weer door naar Panama. Om daar de boot op de wal te zetten voor een nieuwe schroefwas. Het Panama-kanaal gaf ons toegang tot de Stille Oceaan. Goed bevoorraad begonnen we aan onze langste oversteek ooit, 4000 mijl, van Panama naar Frans-Polynesië. We brachten offers aan Poseidon op de Evenaar. Het is midden in de nacht en normaal gesproken zou nu een van ons lekker liggen te slapen. Maar we zijn echt omringd door Chinese vissers. Na 4 weken op zee kwamen we aan op de Marquesas-eilanden. Een heel jaar verbleven we in Frans-Polynesië. We leerden hoe Polynesische varkentjes leven, hoe lekker zeilen in een lagoon kan zijn, hoe je kokosbroodjes bakt en we overkwamen onze angst om met haaien te zwemmen. Op Tahiti waren we getuigen van een van de grootste landelijke sportevenementen. En met pijn in ons hart namen we afscheid van onze geliefde roeiboot en leerden we hoe met een rib te varen. In de pas van Taha werden we nog bijna gepakt door een megagolf, maar Marijn's stuurkunsten brachten ons gelukkig veilig naar binnen. Na een grondige inspectie van de tuigage zeilden we van Frans-Polynesië naar Fiji, waar we kennis maakten met de traditionele Polynesische cultuur. In Vanuatu keken we recht in de natieve vulkaan. En in de Solomons leerden we genoeg kinderen kennen om een school mee te vullen. Ook zagen we onze eerste krokodil en waren we stom geslagen van de gastvrijheid en vrijgevigheid van de lokale bevolking. Na een veel te korte stop in Papua Nieuw-Guinea voeren we door naar Indonesië. Onderweg werd de schippenbemanning getest door de wispelturige omstandigheden van de doldrums. Maar uiteindelijk kwamen we heel eind aan in Indonesië, waar we nu nog zijn. Oké, deze beeldopname is zoals we
er nu bij liggen op dit moment in tijd. En dat doen we even omdat we nogal wat leuk nieuws hebben. We zijn hier in Raja Ampat en je ziet, ik zal even ronddraaien, hier ons soort van thuishaventje de laatste 6 weken. Wat ik even wil vertellen is, hier is Heros ook, die wil eigenlijk naar zijn plekje, dat gaan we zo ook doen. Is dat we eigenlijk een gigantisch luxe probleem hebben. Want we zijn 2 jaar bezig geweest om hier te komen en zijn op deze fantastische plek. Maar we zijn ook al 8 jaar op zoek geweest naar een wat groter schip. En speciaal 1 soort schip. En nou een paar weken geleden kwamen we ineens via mensen die we kennen in Trinidad, die we daar 10 jaar geleden ontmoet hebben, lag er zo'n schip te koop. En toen hebben we heel snel gereageerd. En nu is het dus zover gekomen dat we dat schip daadwerkelijk gekocht hebben. Dus dat betekent dat we eigenlijk nu 2 boten hebben. En dan moeten er beslissingen gemaakt worden hoe, wat en waar. En daarvoor willen we graag jullie ideeën. Want het is allemaal nog niet heel eenvoudig. In Indonesië kunnen we eigenlijk het schip niet officieel verkopen. Dat is allemaal ingewikkeld. De andere boot staat in Trinidad. Aan de andere kant van de wereld op de wal. Die staat daar voorlopig wel goed hoor. Dus no worries about that. En nou is een beetje de vraag, wat willen we doen? We zouden naar de Filipijnen kunnen, maar het zuiden van de Filipijnen is nog niet echt veilig. We kunnen richting Australië, maar dat is qua regelgeving weer ingewikkeld. En een andere keuze die we hebben is richting Maleisië varen. Alleen dat is nu niet het seizoen ervoor, dus het wordt een zware tocht om daar te komen. Het is toch nog wel 2.500 mijl varen vanaf hier. Maar goed, als we daar in 1 keer zijn, dan zou dat de opties makkelijker maken om het schip echt officieel te verkopen. En het andere is natuurlijk, misschien zijn er mensen die interesse hebben in dit prachtige schip wat hier voor anker ligt. En denken van nou, dan hoeven we die 10.000 mijl eerst maar eens niet af te leggen. En dan ben je meteen in de paradise of Indonesia. En het zonnetje komt hier nu over de berg heen. Het wordt meteen lekker warm. Hier, hoe mooi het is. Dan nog een stukje verder varen. Aanlegstijgertje waar we Heros altijd uitlaten. Even kijken, we kunnen stoppen. Zo, goed zo Heros. Zo. Dit plekje is van een local, heet Otto. Een beetje bevriend met hem geworden, omdat er zoveel honden in het dorp zijn, mogen we hier van hem Heros uitlaten. Dat hij ze niet gaan vechten. Kom maar Heros. Ga maar naar je strand. Hup. We komen hier op de andere kant. Dus waar we 's ochtends Heros uitlaten, wat rekoefeningen doen, een stukje zwemmen als je zin hebt. Dus dit is een beetje ons thuishaventje, terwijl we nu met al die dingen bezig zijn en een plan aan het verzinnen zijn hoe we nu verder moeten. En hopelijk komt er een goede nieuwe eigenaar of eigenaresse of allebei of een hele familie die op verdere avonturen mee willen nemen. We hebben eigenlijk 2 redenen waarom we
van boot willen wisselen. Het voordeel van een grotere boot is dat we meer vrienden en familie mee kunnen nemen. En ook dat we eventueel mensen mee kunnen nemen die het mooi vinden om te zeilen. Of eventueel leuke projecten te doen. Dus dat we ook een beetje een zakelijke kant op kunnen zetten. En dat we toch dit prachtige leven kunnen voortzetten. Want we vinden het leven zo ontzettend mooi. Dat we willen eigenlijk niet anders meer. Dus dat is de eerste reden. De tweede reden is, de boot die we hebben gekocht is een Swan 65 Catch. Getekend door Sparkman & Stevens. Een beroemd schip. Fantastische mooie lijnen. Het is ruim van binnen, het is degelijk, het is zeewaardig. En ze is vooral heel erg mooi om ook te zien. En voor ons is het een droom die uitkomt, speciaal voor mij. Ooit met mijn vader vroeger als klein jongetje aan de hand meteen meegesleept werd als er zo'n schip de haven binnenkwam. Dus het zit echt in mijn zeilershart. Oké, nou Heros, het is een klein wandelingetje geworden. Je hebt hier geen kikkers aan de steiger. Het is wat planken op piepschuim. Gewoon met spijkers in elkaar getimmerd. Er loopt hier nog een touwtje naar de rots om het wat bij elkaar te houden. De gangway naar de trap begint al aardig in te storten. Maar het werkt nog prima. Het is leuk om te zien. Mensen met weinig middelen die toch altijd weer van alles opbouwen. Goed hè? Kerels zijn lievelingsbezigheid. Even in de bijboot. Nog even mee.